Heel mooi. En de nagedachtenis voor de Canadezen natuurlijk. Hè. Een beetje respect voor het verleden. Mag niet vergeten worden. ...71 jaar geleden liepen ze hier ook al, de Canadezen, van Hoofdplaat naar Knokke. En nu lopen we in Oostburg. En dan kan je vertellen, het zag er toen heel anders uit hier. Er was hier enorm veel leed en miserie. Oostburg had ook geen reden om te juichen. De stad lag praktisch volledig in puin. Het oprukken van de troepen gebeurde ook meestal 's nachts langs die dijken. Want men was altijd in een schootsveld. Canadezen hebben het hier erg te verduren gehad, hoor. Dat was weinig beschutting eigenlijk, waardoor ze snel doelvliet waren. Kijk, nu ook, het is poldergrond, gewonnen op de zee. Dus de dijken zijn de wegen. Hè. By the left, quick, march. It's great that the Belgians and the people of Netherlands recognize the contribution the Canadians made years ago, but also to recognize the despair and the loss that the people of the countries felt themselves. Just feels great coming into town, and it's good to know that people are remembering, and we have a chance to share in the memoration that's going on. It's a wonderful feeling. I wish more people back home could actually see marching through the streets and seeing Canadian flags flying in other people's countries. Wel in de maat lopen. Men spreekt meer over Arnhem, wat dan een mislukking was. Maar de slag om de Schelde of de switchpok is even belangrijk. Ja. Hoe kan het dan dat er minder snel aan gedacht wordt? Het waren geen Amerikanen en Britten. Hè. Het waren maar de Canadezen. Hè. Die Canadezen waren altijd voor de dirty jobs aangeduid. Hè. Ja. Ze hebben bijvoorbeeld gedurende de oorlog in 1943, geloof ik, hebben ze Dieppe mogen aanvallen, hè, met een amfibieaanval. Hoeveel Canadezen zijn er dan niet gesneuveld? Hè? Ze kregen soms wel over de Canadezen gesproken? Ja, hier zijn ze. Het is afzien hier volgens mij. Ja, dat is hier zwaar afzien. Best aan mijn voetjes zwaaieren. Maar is het wel een teken dat je misschien niet goed getraind hebt? Dat zal wel een gevolg zijn van geen oefening, inderdaad. En we denken dat die Canadezen 71 jaar geleden moesten doen. Die konden niet stoppen voor een blaartje, hoor. Nee, echt, ja, chapeau. Dikke duim. Ja, dit prikt, hè? Ja. Het is heerlijk om jouw pijn te doen. Toch, mevrouw? Het is toch een heerlijk baantje, dit? Nou, dat valt wel mee, hoor. We zijn niet zo sadistisch. Sedert 42 jaar lang wandelen we nu van Hoofdplaat naar Knokke. Is het dan ook precies diezelfde route? Het is de route van een van de regimenten. Ja. Dus van een van de brigades. Want iedere brigade had 3 regimenten. Die hebben dus het parcours dat wij volgen langs dijken en polders is uniek. Is in feite de hulde aan onze Canadese slachtoffers. Jullie waren aan het smokkelen? Nee, aan het bonken. Aan het wat? Aan het bonken. Dat moet je even uitleggen. Ja, bij ons in de scouts is dat een term om de weg toch eventjes in te korten waar het kan. Hè, ja. Dat leeft wel bij ons in de regio. Die oorlog leeft wel. En het is wel een doel om te starten. Hè. Ik heb een tijd dienst gedaan bij de Belgische paras. En het is toch ook ter nagedachtenis van de 10 paras die vermoord geweest zijn onder de VN in Rwanda, Somalië. Maar is het dan ook dat u dan een traantje weg kan pinken? Nee, nagedachtenis is met een goed gevoel en niet met treuren, maar niet voor te wenen. Nee, dat niet.